Teki ukrabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng, na tampum fui ala. Even terug naar de basis. Wat is eigenlijk? Als jij, dit is kort, letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn spoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de verloren staat. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. Dames en heren, kijkers en luisteraars van Kulturu TV Internationaal, van harte goedendag. Hier ben ik weer, Rapengel, in de straten van Paramaribo, om precies te zijn in de Maagdenstraat. De Maagdenstraat in Paramaribo is altijd een hele mooie en belangrijke straat geweest. Daar had je de eindhalte van de PBO, de bussen dus die gingen naar PBO, Paramaribo, Biliton en Onverwacht. En iets verderop had je de bussen PL. De bussen die gingen van Paramaribo naar Lelydorp en terug. PL. Het was een prachtige straat met mahoniebomen, grote mahoniebomen in die hele straat. De hele straat had mahoniebomen. Het was een prachtig gezicht. Op een bepaald moment hebben regeringen in Suriname besloten om deze mahoniebomen weg te halen. En de Maagdenstraat is nooit meer zo mooi geworden als dat het ooit was. Ik vind zelfs dat de Maagdenstraat een desolate, een hele vervelende indruk op me maakt. Als ik terugkijk en denk aan hoe het vroeger was. Het is nu sluitingstijd van de kantoren en de winkels. En de mensen die gaan soms heel snel, soms langzaam richting thuis. Maar er gebeurt iets anders in Suriname. Waardoor ik de stad ben ingedoken om te praten met gewone mensen. Mensen die lijken op mij en misschien een beetje op sommigen van u. Gewone mensen. Geen mensen met allerlei attitude en allerlei cachet. Doodgewone mensen. Mooie mensen. Surinamers. Met een mening. En waar wil ik een mening over horen? Ik wil een mening horen over het fenomeen wat zich nu in Suriname voordoet. In Suriname, ik ben nu hier, zoals ik eerder gezegd heb, in de Maagdenstraat. Bijna op de hoek van de Maagdenstraat en de Domineestraat. De Maagdenstraat oplopen. Ja, loop de Maagdenstraat op, alsjeblieft. Ik ben met een live bezig. Ja, kijkers, ik werd eventjes gebeld. U weet hoe dat gaat als je live gaat. En ik sta dus met twee dames hier in de Maagdenstraat. Deze dames ben ik tegengekomen omdat ik vandaag een straatinterview wilde maken over dat wat er in Suriname op dit moment gebeurt. Het lijkt erop dat de Surinaamse man, niet alle mannen, maar dat de Surinaamse man, hoe moet ik het zeggen, zijn hoofd aan het verliezen is. Maar niet alleen de Surinaamse man is zijn hoofd aan het verliezen, ook vrouwen in Suriname gedragen zich op een bepaalde manier waarvan je denkt, dan moet dat zo. Het kan toch ook anders. Mimi tussa tapa stratija, dan mi accident van de venatori, samsa trade. Wa jonkman, tekwa ambra, eva wan tichi, eva sa teki een hamer. Da anakwa vrouw chiri. Da anaka vrouw chiri, da chiren schrift toe. Hoe je ratori? Dat de lipwam chabaka. Ano ding na ing lipwam chabaka. Maar boy dati, trade, wan collega van mij voor DTV, Gerald Harderwijk. Go na wang na corona sanibsa. Ja. Oh, peresma nakwa meisje dape taka abi Waarom AIDS. is het gebeurd? Is niet, meron pa na niet meer zo gaaien, ik weet. Meron pa na nu heftig gegeven.
Heftige gift. Ja, ze zeggen HIV, dat weet ik. Komen jullie bij elkaar staan? Ga bij daar staan. Heftige gift. Ja, Oh, zo is die naam nu. Ja. Maar los van het feit dat mensen ziek, want alles was Siti in een baai. Ja, klopt. Siti na allemaal kan kiezen. Er staat op niemands forum Voor geschreven. zo. Maar vouw fenatori taki Disney Cultuur TV live voor de nono de tap Cultuur TV grond tap pensioen. Vouw fenatori dati 1. Wa umano wan wa mamoro da ite kwa tichi if no so wa ambra da nakaman da naka vrouw Chiri. Dat daar naka vrouw Chiri da hangen schreefie. Vouw fenatori dat is. Ik ben er helemaal niet mee eens. Nee. Waarom ik dat zeg? Ik bedoel van, jullie leven al jaren misschien met elkaar. Ja. Toch? Ja. Als de vrouw je zegt van, luister nou, ik wil niet meer. Ja, het gaat niet meer. Er zijn andere vrouwen. Ja. Er is niet maar één vrouw. Ja. Maar sommige mannen redeneren zo. Van luister nou, als ik je niet kan krijgen, hoeft niemand anders je te krijgen. Maar dat is egoïstisch. Maar dat is vreselijk egoïstisch van zo. Ja. En Ja. daarom doen ze dat. Moet de overheid iets... Omdat- Aha, ga je omdat gaan, sorry. sowieso- Sorry. Aha, ga je gaan. En omdat ze weten, van als ze die vrouw hebben vermoord, ze willen niet in de gevangenis gaan zitten, want anders gaat er... Meneer, hebt u even, alsjeblieft? Oh, dank u wel. Anders gaan ze in de gevangenis terechtkomen en dan in de gevangenis gaan ze afgetakeld worden. Ja, En oké. aangezien ze dat niet Vind je willen, dat een goede zaak, dat ze in de gevangenis worden afgetakeld? Vind je dat een goede zaak? aan de ene kant U vindt het geen goede zaak? Nee, maar ze hebben een... hangt er ook vanaf Oh. wat ze hebben gedaan. Maar ze hebben een vreselijke ogri gedaan. Je neemt de hamer. Je bent een man, die vrouw wil je niet meer hebben. Je neemt de hamer en je slaat de dood. En dan kom je in de Dat gevangenis. is een doodstraf. Dat mogen ze toch mishandelen in de gevangenis, vind ik. Maar u bent het niet mee eens. U bent een goed mens. Al wat mishandel je die persoon. Ja. Ze heeft het al gedaan. Die mensen komt ook niet meer in leven. Vind ik hoor. Dat is waar, Ja. maar er moet toch een ernstige waarschuwing van de gemeenschap uitgaan. Dat je dat niet kan doen, dat dat niet mag, dat dat niet hoort, dat dat niet kan. Ja. Deze boodschap wat jullie nu aan het vertellen bent, ik heb je al gezegd, gaat de wereld rond. Dus, jullie mening is belangrijk, dames. En Cultuur TV kijkt niet naar Jacenda's. Cultuur TV kijkt naar de mens. En ik benader jullie met dat respect. Als burgers van deze samenleving. Ja. Als mensen. Daarom nu een sabi. Desma die bijvoorbeeld naka dame. Taka abi AIDS. Efasa abi. Desma no datra. Hoe de eens na tori dat. Helemaal niet. Want Ik je bedoel moet van, eens dat kind, checken toch? dat kind heeft gezegd Fact van, checken, je moet gaan fact checken. Dat is een mooi woord. Fact checken. Dank u wel. Je moet gaan fact checken. Ah, dat dat kind. kind heeft eigenlijk tegen haar niet gelogen dat ze het niet heeft. Dat op een of ander moment is ze naar de stad gegaan, of weet ik veel waar ze is gegaan. Heeft ze per ongeluk de portemonnee thuis gelaten. En dat heeft zodoende heeft er niet die remmer in die portemonnee gezien. Oké. En Trosje nichtje daar heeft gevraagd van, ben je zo? Heeft ze toch gelogen tegen dat kind? Van nee, ik ben niet zo. Ja, maar niet iedereen En durft dat te daarna- vertellen, toch? Ja, dat ook. Maar ik bedoel van, liever vertel jij het aan de persoon, dan dat de persoon het van anderen heeft moeten horen. Ja, ja, Want dat is anders komt het nog vervelender Over. voor de persoon over, dan wanneer de persoon het van jou zelf zou willen Oké, horen. oké, dat is punt 1. Maar nu heb ik het erover. Er gaat een hele groep mensen naar dat meisje naar huis. Ze slaan er. Een mevrouw zegt dat ze er 21 messteken wil geven. Ze heeft een baby op haar hand, op haar arm. Wat vinden jullie daarvan? U heeft net gezegd, er moet gefact-checked worden. Ja. Ja, voordat je... iets doet. Ja. Maar niemand heeft het recht om eigen rechter te spelen. Nee, toch?
Wanneer die persoon is, ga samen met hem naar de dokter om te gaan checken als het waar is voordat je die persoon rammelt. En nu rammelt je die persoon dat weet dat het niet waar is. Hoe ga je voelen? Boy. Hoe ga je nou voelen? Boy. Nee. Als het niet, dat ding is niet precies, hoe ga je nou voelen? Ja. Oké. Nu wil ik van jullie weten, ik ga afronden. Wat moet de overheid doen? Wat moet de politie doen? Wat moet justitie doen? Volgens jullie, ik heb jullie naam nog niet gevraagd, maar dat ga ik straks doen. Volgens jullie, wat moet justitieminister Amavo, wat moet er gebeuren om vrouwen te beschermen? Worden vrouwen genoeg beschermd in dit land? Vinden jullie? Nee. Helemaal niet. Nee. Wat moet er gebeuren om vrouwen meer en beter te beschermen? Zo, moeilijke vraag. Moeilijke vraag. Als het je die man dat je niet meer wil hebben, Ja. je gaat toch naar je moeder wonen, toch komt hij je daar voor me. Ja? Je wil niet meer, je gaat naar je moeder, maar als het jouw huis is? Toch komt hij je loeren. Hij komt je loeren. Ja, gebeurt. Je weet maar niet, misschien kom je gewoon buiten, je ziet iemand staat met een mes daar of met een houwer. Wat dacht je? Of hij loert je wanneer hij je misschien op een of andere dag of op een of ander moment naar de winkel ziet gaan of over straat ziet. Hij doet zijn ding wat hij wilde doen of wat hij wil doen en hij is klaar. Ja, ja. Komen er veel verkrachtingen voor in Suriname vandaag de dag? Verkrachtingen dat vrouwen tegen hun wil door mannen worden meegenomen en gekke dingen moeten ondergaan. Komt het vaak voor tegenwoordig? Ja. Ja? Vinden jullie dat vrouwen genoeg beschermd worden door de overheid? Nee. Niet genoeg? Nee. Niet genoeg. Helemaal Ben je niet. veilig op straat? Nee. Zo. Kijk daar. Niet altijd. Oké. Straks zijn er verkiezingen, toch? En misschien wordt een vrouw president van Suriname. Zouden jullie dat toejuichen? Vinden jullie dat attendoro voor een vrouw te kakondre abra? Jawel. Oké. Daar ben ik mee eens. Daar bent u het mee eens. En welke vrouw? Wat gaat ook een vrouw kunnen doen? Sandati. Dat moet zien bij ons hebben ook. Ja, maar ja. Ja. Dan stel over ook. Oké. Chapsi sawa umas ma atu anama ni grewa absani. Asso, oké. Maar jullie gaan stemmen? Jullie gaan stemmen? 100%. Ik durf niet te vragen, want het is onbeleefd om te vragen voor wie jullie gaan. Ik stem voor Bob. Ah, Bob. Ik blijf Bob. Ah, Bob. Oké, en u? NPS? NDP, oké. NDP heeft een vrouw als kandidaat, maar Bob niet. Ja, maar dan werken we samen. Oké. Oké, ik vind het geweldig. Ik ga afronden met deze twee fantastische dames in Paramaribo, in Suriname, in de Maagdenstraat. Waar ik deze schitterende vrouwen ben tegengekomen en dit fantastisch prettig gesprek mee heb gevoerd. Mijn naam is Raap Pengel. Ik ben van Cultuur TV Internationaal en u bent? Pamela. Alleen Pamela is voldoende? Pamela Liuanyu. Oh, Pamela Liuanyu. En u bent? Wendelin Black. Mevrouw Black en mevrouw Liuanyu, dank u vriendelijk. En ik wens u natuurlijk een veilige gang naar de stembus toe. En laten we hopen dat de overheid vrouwen beter gaat beschermen in Suriname. Dank u wel. Dag. Dag. Kijkers en luisteraars van Cultuur TV Internationaal, u heeft het gehoord. Deze dames die ik toevalligerwijs op straat ben tegengekomen in de Maagdenstraat, die geven een mening over wat ze denken en hoe ze denken. Ze zijn het niet mee eens dat mannen hun kracht gebruiken om tegen vrouwen rare dingen te doen. Ze zijn net van hun werk, je ziet het, ze maken hun abri dicht om richting thuis te gaan. Ik vond het een kort maar fijn gesprek met deze twee dames. Hopelijk heb ik u met dit interview een dienst bewezen. Raap Pengel is de naam. Dank u wel voor het willen kijken en luisteren.
tot de volgende keer weer via deze zender. Untambung, dag. Kinte Promotion organiseert Kitty Kotti Boatface. Zondag 29 juni 2025. Vaar en swing mee. Opstaptijd 3:30 's middags. Afvaart 4 uur. Terug 9 uur 's avonds. Toegangsprijs €50. Aan boord €55. Line-up Sabaku, Corona Band en DJ Roy C. Voorverkoop van kaarten, Ricardo's Eethuis en Nieuw Draver. Surinaamse keuken aanwezig. Let op, eigen drank aan boord is niet toegestaan. Hey, met jou wil ik niet dansen. Zondag 29 juni, Kitty Kotti Boatface. Opstapplaats, de Ruiterkade 414 achter het Centraal Station. Dresscode in de kleuren van de Surinaamse vlag. Voor info bel 06 311 647 03/06 870 98312. Attenzo! Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Trade Logistics aan de Indira Gandhiweg 619A en Direct Freight Services aan de Polakstraat 10 te Paramaribo is een logistiek dienstverlenend bedrijf dat lucht- en zeevracht verstuurt voor zowel bedrijven als particulieren naar bestemmingen wereldwijd. We zijn langer dan 10 jaar actief op de expediteursmarkt in Nederland en we zijn een vertrouwd adres binnen de gemeenschap. We kunnen van alles voor u verzenden, zoals geschenkpakketten, auto's, fietsen, handelszendingen en containers. Trade Logistics aan de Indira Gandhiweg 619A en Direct Freight Services aan de Polakstraat 10 te Paramaribo hopen u binnenkort te verwelkomen in een van hun vestigingen, zodat u zelf onze kwaliteit en service kunt ervaren. Tot gauw! Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner?
Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. No horno blo, tambri binu srefi. Una de westra namang. Vaderland, Suriname is je vaderland.